Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat de griffier van de rechtbank is opgepakt. De Extra meldt vandaag dat justitie heeft opgetreden tegen een griffier van de strafkamer van het gerecht in eerste aanleg op Curaçao. Het gaat om een Nederlandse griffier die normaal gesproken naast de rechter zit bij strafzaken. En hij is gearresteerd en zit vast op verdenking van verkrachting, oftewel seksueel misbruik. Er wordt nauwelijks informatie gegeven over de zaak, zowel binnen de rechtbank als bij het Openbaar Ministerie blijft het stil. En de Extra weet te melden dat het onderzoek nog loopt. Maar het is wel een enorme klap voor de mensen die daar werken, omdat natuurlijk de rechtbank erg gebaat is bij een goed imago en waarbij geen mensen verdacht zijn of worden opgepakt. Pastoor nam contact op met getuigen, dat meldt de Extra vandaag, want vorige week werd pastoor Carlos onder voorwaarden vrijgelaten, maar afgelopen vrijdag werd hij weer aangehouden. En de Extra meldt dat dit gebeurde een dag nadat hij was vrijgelaten, terwijl hij de voorwaarden die hij niet mocht schenden wel zou hebben geschonden. Zo mocht hij geen contact hebben met getuigen of personen die nog verklaringen moesten afleggen. Maar volgens informatie die Extra heeft verkregen, kon pastoor Carlos zich niet beheersen en belde hij alle betrokkenen in de zaak op, waarbij hij hen instructies gaf over wat ze moesten verklaren. Zijn telefoon werd echter afgeluisterd door de autoriteiten, die direct overgingen tot een hernieuwde arrestatie, omdat hij de voorwaarden van zijn vrijlating had overtreden. Hij werd opgepakt op 17 februari op verdenking van betrokkenheid bij witwassen. En het Openbaar Ministerie gaat nu waarschijnlijk Carlos nog langer vasthouden, omdat ze de zaak veel aandacht geven, aldus de Extra. Stille tocht voor de 11-jarige Jayendli. Dat gebeurt in Nederland. Jayendli is omgekomen door een kogel. In het kader daarvan is in Hoogvliet in Rotterdam een stille tocht voor Jayendli Pinedo gehouden. Afgelopen week overleed hij na een incident met een vuurwapen in een woning aan Asterlo in Zuidwijk. Mensen uit de buurt, familie en vrienden die maken een stille tocht om stil te staan bij het tragische ongeval. Er wordt nu van uitgegaan dat het om een noodlottig incident gaat. Op dit moment wordt het meest rekening gehouden met het scenario dat een groep vrienden met een vuurwapen aan het spelen is geweest, waarbij ongewild een schot is afgegaan. Zeer treurige zaak en Jayendli en zijn ouders zijn van Curaçao. Tablets en laptops voor onderwijs op scholen. Minister van Bestuur, Planning en Dienstverlening, Shelton Hato, heeft gisteren een deel van de 600 tablets uitgereikt aan verschillende scholen. Die zijn gebruikt door Censo 2023, door het Centraal Bureau voor de Statistiek. En in de afgelopen periode heeft de minister gezorgd dat leerlingen van verschillende scholen in het funderend onderwijs ermee aan de slag kunnen. Het heeft allemaal te maken met de ontwikkeling en digitale kennis van kinderen. Minister van Onderwijs, Wetenschap, Cultuur en Sport, Sitré van Heidoren, heeft gisteren 50 laptops gegeven aan docenten in het funderend onderwijs. En daarbij gaat het om de docenten van de Emmy Berthold en de Prins Bernhard School, ook in het kader van de digitalisering. Aankondiging van Bouw Totalica. De minister van Gezondheid, Milieu en Natuur, Javier Silvania, heeft gisteren samen met vertegenwoordigers van Totalica en de SGR-groep een aankondigingsbord onthuld voor de bouw van een complex voor mensen met een verstandelijke beperking. Dat ligt in Noord-Sappeteer en er worden 40 units gebouwd, waarbij mensen met een verstandelijke beperking zoveel mogelijk zelfstandig kunnen wonen en ook samen kunnen koken, eten en recreëren. Dat zijn twee zaken van ministers die de afgelopen dagen hebben plaatsgevonden. Dit allemaal natuurlijk ook omdat er binnenkort verkiezingen zijn, zien we de politici de laatste tijd heel veel. En bij Forum Vrouwen en Politiek, dat druk werd bezocht, is er meer aandacht gegeven aan de politiek. Women's Steering Committee Curaçao heeft de vrouwen van verschillende politieke partijen opgeroepen aanwezig te zijn om vragen te kunnen beantwoorden van vrouwen. Het was dus vrouwelijke politici en vrouwelijke aanwezigen. En de oprichters van de Women's Steering Committee Curaçao speelden trouwens nog een rol bij het krijgen van stemrecht voor vrouwen, maar dat is alweer lang geleden. Het was een druk bezochte bijeenkomst. Dan gaan we naar Stesia, want op Stesia vond een herdenking plaats voor verkeersslachtoffers.
Sint-Eustatius is in diepe rouw na een tragisch ongeval op maandag, waarbij 2 scooters betrokken waren. Beide jonge bestuurders kwamen hierbij om het leven. Verkeersongelukken en zeker dodelijke verkeersongelukken zijn op het eiland met zo'n 3300 bewoners een zeldzaamheid. Het gaat dus om 2 scooters. Een van de 2 slachtoffers was op slag dood nadat hij van zijn scooter vloog en met zijn hoofd tegen een paal botste. Het tweede slachtoffer overleefde de klap in eerste instantie en werd met de helikopter vervoerd voor spoedeisende hulp buiten het eiland. Maar kort na het opstijgen keerde de helikopter terug omdat hij geen teken van leven meer vertoonde. Er is een herdenking geplaatst en veel mensen hebben geschokt gereageerd. Wij gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribië. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint-Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. Dan Preto. Het blijft in de aandacht staan. Er is natuurlijk veel aandacht geweest vorig jaar. Na jaren van verbranden van afval, er werd illegaal afval gedumpt, daar werd zelfs voor betaald, dat werd in brand gestoken, dat zorgde voor heel veel overlast. En in augustus heeft de minister van Gezondheid, Milieu en Natuur, Javier Silvania, gezegd dat moet stoppen. Geen afvaldump meer op Dam Preto. Toen werd het ook mogelijk om gratis afval te dumpen op de vuilstortplaatsen. Maar later werd besloten om toch kippenafval en kippenresten, kadavers te storten. En dat zorgt weer voor heel veel overlast. Giselle Rosalia van de Vereniging van Buurtbewoners die besteedt er aandacht aan. We hebben het al eerder genoemd, maar nu op deze video ziet u de gevolgen van het besluit om toch weer kippenmest en kippenkadavers te storten bij Dam Preto. Het heeft voor de mensen in de omgeving heel veel overlast. Veel muggen, veel ongedierte, veel roofvogels in de buurt. En op deze video ziet u wat allemaal de gevolgen zijn. Rosalia zelf is lijsttrekker van Movimento Causa Promé, maar zoals ze zegt in eerste instantie buurtbewoner en trekt ze zich de situatie heel erg aan. Curaçao oefent tegen Kazachstan. Er is een trainingskamp in Turkije. De Curaçaose voetbalselectie is daar. Er wordt tegen de Turkse club gespeeld. Maar er was ook lange tijd onduidelijk waar de andere vriendschappelijke wedstrijd tegen gespeeld zou worden. En dat is tegen Kazachstan. Dat is een land redelijk dichtbij Turkije, geografisch gezien. Ze hebben niet een hele hoge ranking bij de FIFA, maar ze hebben enkele jaren geleden gelijk gespeeld tegen Noorwegen. Dat was het beste resultaat tot nu toe. En de Curaçaose club gaat de krachten meten met Kazachstan om zich voor te bereiden op de Gold Cup deze zomer in Amerika. En natuurlijk de kwalificatiewedstrijden voor het WK volgend jaar in Amerika. Dan gaan we nog naar nieuwe fietsen voor de politie. Minister van Justitie, Shalton Hato, hij is minister van Justitie en van Bestuursverlening en Dienstverlening, heeft gisteren 12 nieuwe fietsen overhandigd aan het politiekorps. Het biketeam is actief in de binnenstad van Curaçao. Grote delen van Willemstad, waaronder Otrabanda, Punda, Pietermais, Harlo, maar ook in Bapor Kibra zijn de fietsers te zien. En het werkt goed, zegt politiechef Alice. De mensen kunnen
heel alert reageren op noodsituaties, de agent op de fiets. En nu zijn er extra fietsen aangegeven. En dan gaan we tenslotte nog naar internationaal nieuws. Want president Maduro wil de Verenigde Naties inschakelen om Venezolanen in de Salvadoriaanse gevangenis te beschermen. We hebben eerder aandacht besteed aan het feit dat Amerika gevangenen naar El Salvador brengt. Die worden daar vastgezet. Dat is een vriendschappelijk gebaar van de president van El Salvador, Bukele, aan Trump. Daar zitten Venezolanen bij, daar zitten mensen uit El Salvador bij, daar zitten mensen uit heel veel landen in de Caribische en Latijns-Amerikaanse regio bij. En nu heeft Nicolás Maduro aangekondigd dat hij de Verenigde Naties zal verzoeken om de rechten te beschermen van Venezolaanse migranten die door Amerika naar de gevangenis in El Salvador zijn gestuurd. Ze zouden bendeleden zijn, maar Maduro vindt het vooral belangrijk dat de hoge commissaris voor de mensenrechten worden geactiveerd ter bescherming van de Venezolaanse mannen en vrouwen. Volgens hem moet goed in de gaten worden gehouden dat ze humaan worden behandeld. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal.